Dames en heren, en luisteraartjes in de kleinere mate, hier is het laatste nieuws over de onbekende ruimteraket waarover wij in onze vorige uitzending reeds berichten. Ergens op aarde is een ruimteschip gelanceerd van onbekende makelij. Het beweegt zich met ongekende snelheid van de aarde af. Wie zijn de inzittenden? Waar gaan ze heen? Deze vraag stellen honderden ruimtevaardeskundigen zich en met hen de hele wereld. Ik moet dringen, ik... het is echt dringend. Ja, maar dat kan toch niet? Dit is toch de televisiestudio, hè? Jazeker, maar... Er wordt alles wat u hier zegt uitgezonden? Ja, dat hoop ik wel. Oh, Tijn, mag ik dan eventjes... Guns, u mag het nog zo lang doen. Hallo, dag Pipo, ben je daar? Plom, kun je me horen? Ja, maar dat kunt u toch niet doen? U kunt toch niet zomaar de groeten gaan zitten doen? Stuur u ze maar een kaartje. Een kaartje, maar dat kan toch niet? Waarom niet? Omdat ze in die raket zitten. In de... Oh! Pipo, Plom, zijn jullie daar? Oh, Pipo, ik ben toch zo ongerust, hè? Jullie zijn zonder te groeten vertrokken. Oh, Pipo, je hebt geen schone pyjama bij je en geen tandenborstel en... hallo? Kunnen jullie mij nog wel zien? Hallo? Ik roep de ruimtekip. Ik roep de Apollo 1. Nou zeg, als Pipo dit niet met zijn eigen clownslijf meemaakte, dan zou ik het eigenlijk niet geloven. Ah, maar je moet wel, Pipo. We vliegen echt. Ja, dat wel. Zeg, wat een ruim uitzicht anders. Kijk, boven ons sterren, onder ons sterren. Zullen we er een paar plukken? Nee, dat kan toch niet, Plom. Ah, waarom nou niet? Ah, dan nemen we er een paar mee van Mama Lou. Nee, die zijn veel te groot. Dat zijn de, het zijn hemellichamen. Dat noem ik, ja. Hemellichamen? Ja. Ah, zijn wij dat nou ook? Ja, maar dit lichaam zal toch blij zijn als hij met zijn flapschoenen weer op de aarde staat. Ja. Pipo, dan ga je wel nooit de verkeerde kant uit. Want we vliegen. Hij doet het. Hij doet het. Hij doet het. Hij doet... Oh, kijk. Hij doet het niet. Hey, wat heeft u nou? Met je benzine? Hé. Hey. Hallo. Wat heeft u nou? Ah, daar komt hij. Heeft zijn bolletje gestoten bij de start, hè? Ja, maar hij is natuurlijk ook ontzettend moe, hè, ja. Pipo? Moet je nagaan. Zo'n hele raket bedenken. Oh. Dat is een inspanning, hoor. Hey. Hey. Oh, beetje olie. Knutsen, op zakdoekie. Zakdoekie. Die moet je was die zakdoekie. Die zakdoekie. Ah. Dat ziet beter aan. Hallo. Ja, waar zijn we? Oh, in de ruimte. Kom. Nee, hallo, benzine. Kom. Zeg, die kip moet bestuurd worden, hoor. Ja, we vliegen als een kip zonder kop. Sturen, dat moet toch niet zo moeilijk zijn? Ja, maar, je kan toch niet. Ja, leuk. Even kijken. Het lijkt wel een kermis. Houd poppetje daar, Robert. Dit gaat te ver. Wacht. Ja, zo gaat het weer beter. Sappen, de flap. Zo gaat het. Dat scheelt een stuk, zeg. Weet je wat wel vervelend is, Pipo? Je ziet hier geen weg, hè? De weg is weg. Je ziet alleen maar een kou. Ja, zo. Nee, laat mij maar kou. Koes. Zo, ik heb hem. Ja, de fout was namelijk indirect. Oh. Ja, zijn neuskegeltje zat toch omhoog. Oh, zijn neuskegel, ja. Is hij verkouden? Nee, maar zijn neuskegel moet weer down. Oh. Toe, zijn naveltje. Down. Zeg, meneertje, weet jij nou ergens waar we zijn? Zitten we laag of zitten we hoog of zitten we in het midden? Geen idee, we zijn zo de lucht ingeschoten. Maar het is wel erg mooi, zeg, allemaal. Kom eens kijken, wat een leuke bal. Bal? Ach nee, dat is geen bal, dat is een bol, de aardbol. En ergens op deze aardbol, daar is Babalu. Nou, zeg, ze zou wel geschrokken zijn, denk ik, hoor. Pipo, ik ben wel geschrokken, hoor. Ja, dat zeg ik, Babalu, je bent wel... Babalu! Je was ineens verdwenen. En waar ben je nou, Pipo? In de ruimte kun je daar niet verdwalen. Ik droom. Ik hoor de stem van Mamalou. Pipo, dan heb ik dezelfde droom. Ik hoor er ook. Geen paniek. Kijk eens achter Ben. Maar... Kijk nou eens eventjes in. Mamalou op het eerste net. Mamalou op de televisie. Dat heeft ze altijd al een keertje gewild. Ja. Stil eens, ze heeft een boodschap. Een boodschap. Pipo,
Ik weet niet hoe lang je in de ruimte blijft, maar ben je voor het eten weer thuis? Voor het eten? Nou, dat kan niet, maar of kan het wel, Ben? Nee, de afstootkracht waarmee we uit de dampkring geworpen zijn, die is te groot. Oh, Mameloe, de damp, die is te groot? We eten hutspot vanavond, Pipo. Hutspot, ik wou dat ik in die dampkring zat. Nee, dat kan ook niet, want de aantrekkingskracht van de aarde is niet groot genoeg. Wat denk jij van de aantrekkingskracht van Mameloe? Ja, die ken ik niet. Nee, maar Pipo wel, en daar kan ik niet buiten, hoor. Oh, zeg, Pipo, heeft jouw vrouw ook toevallig een magnetisch veld? Een magnetisch... Nou, daar heb ik eigenlijk nooit zo op gelet, hè. Nee. Oh, nou ja, praten we niet meer over. Nee, ja. Pipo. Oh, is hij weg? Pipo, zie je me? Oh, pas op voor tocht in de ruimte, hè. En hou je das goed om. Oh, Pipo, en kijk vooral goed uit voor vallende sterren en kometen. Kometen? Nee, maar ik kom helemaal niet eentje. Wat is dat? Wat, zeg, wat betekent dat? Wat is dat? Wat is nou? Wat is dat nou? Wat maakt nou? Oh, dat is een storing natuurlijk. Mameloe heeft een storing. Ja. Zeg, we moeten direct terug naar de aarde, hoor. Nee, maar dat kan niet. Dat kan niet. Dat is onmogelijk. We zijn al 100.000 kilometertjes ver weg. 100.000 kilometertjes? Ja. Dat gaat mijn hutspot. Ach, wel nee, hut. Maar het klapstuk, dat heb je al gehad. Hey, meneer Benzine, dit is niet het ogenblik om grapjes tegen mijn broer te maken. De clown is down. Hij zit in de put. In de put? Ja. Dan haal ik uw broer uit de put. Ja. Dan! Ho, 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 ho. Zo. Wat was dat? Een steen. Hey, joh. Kan je niet uitkijken? Je ziet overal aankomen en je moet rechts houden. Wat denk je nou wel? Overal hetzelfde. Het hier vreemd. Oh, zeg, dat is waar ook, Bennetje. Zeg, die ruimtevaartmensen hebben toch altijd van die hollebolle helmen op? Hè? Helmen? Ja, een helm. Dat is verplicht. Ah, ja, voor op een bromfiets, maar toch niet in een raket. Ja, maar die heb je nodig, hoor. Anders kun je geen ademhalen, hè. Dat is geen lucht in de ruimte, hoor. De lucht? Het is de lucht. En dat ruikt een beetje zuurig. Hoe komt het dat wij kunnen ademhalen net als op aarde? Ha, ik vind het hier stinken, hoor. Ik ga even een luchtje schrijven. Nee, pas op, dan vaar je weg, zeg. En trouwens, daar buiten valt niks te scheppen, hoor. Daar is geen koolzuur. Koolzuur? Maar dat is het. Dat is het. Dat is nou precies waar Pipo het over heeft. Hoe komt die koolzuur hier? Heel simpel. Ja. Kom mee. Waar naartoe? Zie je die pot? Daar komt lucht uit. Ja, maar dat is... De oplossing van het luchtmankement. Zeg maar, wat is het? Zuurkool. Juist. Ha, de zuurkool. Zuurkool. Wat is dat? Oh, dat is regen. Oh, om maar een meteoriet te regenen, hè? En het staat niet te lachen. Dadelijk zijn we allemaal safe. Ha, ik lachte niet. Maar ik lach ook niet. Het komt van buiten. Pipo, ik durf raast niet aan te denken, hoor. Maar zouden zij het zijn? Nou, jij hebt wel gelijk. Misschien het lijken van die lachbeelden. Mag het iets duidelijker? Meneer, dit is geen steenhagelbui. Dit is een lachbui. Ik had gelijk. Ja. Lachbui, oh, gooi dat maar in mijn petje. Ik had gelijk, Pipo. Ik heb al door gelijk gehad. Die lachbolletjes, ze bestaan echt. Gefeliciteerd, Pompjatten. Lachbolletjes, gefeliciteerd, oma. Ben ik al begonnen. Meneer, je kunt het best begrijpen. Kijk, als er op aarde gelachen wordt, dan is zo'n lach niet weg. Nee, die gaat omhoog. En nee. Wel, want ze zijn lichter dan de lucht, dus zodoende. Dus je wou beweren dat als ik daar buiten sta te kijken... Kijk! Ja. Zeg, Wurt, dit is een lachorkaan. Zeker een circusvoorstelling op aarde. Een beetje recht. En we moeten achterna. Ja, vooruit. Zeg, vooruit. Schuin de melkweg oversteken, hè? Ja, zeg, moet dat echt? Ja, natuurlijk. We moeten het toch weten? Wat? Nou, waar ze naartoe gaan natuurlijk. Wie? Die lachbolletjes. Oh, ik word gek. Dit is je grote kans. Zet hem op. Zeg, meneertje, vooruit, hè? Hou ze in de gaten met je grote kijkogen. Een beetje naar links. Kijk, ze spellen krijgen. We mogen ze niet missen, hoor. Die komieke komeetjes. Vol gas. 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 Oh, lachbolletjes achterna. Oh, wat ben ik begonnen. Uren en uren verstrijken. Nauwgezet volgt het ruimteschip de wonderlijke zwerm lachlichten. Een bijna ongelooflijke ontdekking, maar wat nu bewezen wordt, onomstotelijk... Lachen vervliegen niet, want alles wat goed is, dat blijft bestaan. En ondertussen maken de gloednieuwe ruimteontdekkers er het beste van. De voedselvoorraad wordt eerlijk verdeeld. Veel is er niet. Hoe lang duurt de reis nog? Waarheen voert de zwerm lacherieten het wonderlijke ruimteschip? Nog een halve dag verstrijkt er
Links en rechts passeert men zonnestelsels, melkwegen, volle en halfvolle manen, kometen en staartsterren. En dan, eindelijk... Zo, de flop zich. Kijk daar! Oh, een planeten, vlakbij! De aardbolletjes gaan er rechts op af. Ben je ook bij een... Laten we het gauw weten, Pipo. Afremmen. Ja, ik ben bezig. Slaan we zo'n pad als een pannenkoek. Ja, en nu? Allemaal klaarmaken voor de landing. Einde van de rit. Ja, hou je dan vast. Sapper de flopje. Wat een dreun. Mijn hoofd. Waar ben ik? Waar zijn we? Zit ik nog in die kipkroket? Raket? We zijn geland. Is het hier mooi? Is het hier lelijk? Is het hier dik? Is het hier dun? Ik moet het weten. Ik moet het. Ja. Oh. Hoofd. Pipo. Hoe? Pipo, waar ben ik? Oh, mijn hoofd. Oh ja, we zijn geland. Hey, Pipo, waar ben je nou? Hey, moet je niet doen bij Ben. Pipo, Oh. Zo. Per de flop, zeg. Kijk nou eens. Pipo, wat is die mooi. Wat ruikt het lekker. Zeg, wat krijgen we nou? Suizen we door de ruimte, waar komen we terecht? In de bollevelden van het keukenhof. Nee, dommert. Moet je eens kijken in de lucht. 1, 2, 3 zonnen. Nou, die heb je bij ons toch niet? Nee, in ieder geval heb je een hoop bloemen, je zeg. Ik kan in ieder geval een aardig boeketje bloemen voor Mamelou meenemen. Oh ja, ik vind ze ook prachtig hoor, die bloemen. Ja, prachtig ook om naar te kijken, hè. Ja. Maar ik wou dat er wat anders groeide. Want ik rammel van de honger. Ja. Oh. En ik denk niet dat hier een warme bakker is, hè. Nee, die is er niet, Pipo. Nee. Er is trouwens niets, geen straatje, niets. Nee. Oh, we hadden ook nooit achter die lachdingen aan moeten gaan. Dat is waar ook. Ja. Die lachbolletjes. Ja. We zouden die gebleven zijn. Ik geloof dat ik het weet. Oh, nee, nou niet opnieuw, hè? Onzin, hè? Meneertje, wat waar is waar. Kijk, die lachbolletjes van de aarde, die komen hier neer. En het worden bloembolletjes, dat is heel eenvoudig. Kijk dan, je kan het zien op die bordjes. Waar? Ja, die oranje daar, dat zijn glimlachjes. Glimlachjes? Ja, kijk nu hier. En die geeltjes, dat is grinnekruid. Grinnekruid. En hier, die hele grote kelken... Dat zijn schaterpioenen. Schaterpioenen. Nou, weet je wat ik doe? Ik hou ermee op. Waarom? Met geloven natuurlijk. Vliegen in een raket. Prachtig hoor. Landen op een planeet. Ook prachtig. Maar lachbloemperkjes, nee. Daar hou ik niet van. Alle mosterdpotjes. 3000 knetterballonnen. Zeg, Pipo. Jij gelooft het toch wel, hè? Ja, ik geloof het wel. Maar als hier niemand woont, wie heeft die bordjes dan gemaakt? Hé, ga weg. Pipo, hoor je dat? Wat leuk. Ga weg, jongens. Het is hier gevaarlijk. Weet je wel? Nee, dat weten we niet. Het komt daar vandaan, Pipo. Hey, wat leuk. Dit is een soort huis. Het lijkt een beetje op een bloempot ook. Kom mee, dan moeten we meteen alles weten. Dit is te veel. Dit is echt te veel. Hallo, kom nou. Valk. Wij zijn het, Pipo en Plom. Ze reageren helemaal niet. Nee. Maar het zou helemaal niet gebeuren, zeg, als er bij zo'n kip midden in je bollenveldje terechtkomt. Ja, ik wil zo graag weten hoe ze eruit zien. Hoe zouden ze er nou uitzien? Misschien hebben ze wel vleugeltjes. Ja. Hallo. Zijn jullie soms helpers van Thor? Je weet wel. Nee, dat weten we niet. Wat komen jullie hier dan doen? Zeker kwaad, hè? Want nee, kom maar voor de dag. We doen helemaal geen kwaad. We durven niet. Je weet nooit, weet je wel. Wij komen van de planeet Aarde. Waar jullie lachbolletjes vandaan komen, weet je wel? Wij maken die lachen op aarde. Ja, zonder ons hadden jullie niet één bloembolletje. Hadden jullie gewoon een heel kaal veldje. Ze reageren helemaal niet, Pipo. Nee, ik zeg niks. Het wordt een raar vreemd. Kijk, Pipo. De deur, leg het open. En nu gaan we ze zien.
Die bewoners van hier. Ze zijn wel verlegen, hè? Kom eens. Oh, maar jullie zijn mooi. niet zo hard en niet direct alles. Nee. Maak ons niet aan het schrikken. Nee. Anders verwelken we ter plekke. Ja. Zeg, mag ik me even voorstellen? Ik ben Pipo van de aarde. Plom van de wereld. En ik heet Klater. En ik heet Schater. En ik ben Pretje. Niet wijzen. We zijn verlegen, weet je wel. Zeg, kom je eens tevoorschijn? Jij bent maar een kleintje, hè, Pretje? Ja, dat komt. Ik ben eigenlijk een binnenpretje. Eigenlijk. En ons huisje is maar klein. Ja, wat een mop. Oh, jullie vinden ons zeker gek, hè? Gek. Pas op, hoor. Lachen mag, maar lach ons nooit uit. Uit, want dan zijn we nergens meer. Nee, het einde van alles, weet je wel. Ja, zeg, vertel eens even, wat doen jullie hier tussen die bloemetjes? We verzorgen ze, dat is goed. Weet je wel. Dat is goed. We geven ze water. Ja. En als ze dan luisjes hebben, dan borstel ik ze eraf. Ja. Dat doe ik. Ja. Er zijn nooit luisjes. Luisjes? Willen jullie nog meer weten? Maar vraag niet te veel. Dat maakt ons zo schichtig. En waarom nou? Het is hier toch mooi? Ik zou hier best willen wonen, hoor. Vertel nou eens even, zeg. Waar zijn jullie dan toch zo bieberig en zo bang voor? Hij heeft het gevraagd. Gevraagd. Ik was er al bang voor. Ik zag het aankomen. Aankomen? Ik zal het je vertellen. Als ze ons niet uitlachen, dat moeten ze beloven. Beloofd. We lachen wel om, maar niet uit. Nou, vooruit. Ja. Kom maar mee voor de dag. De dag? Ja. De dag. We moeten opschieten. De dag valt. De nacht. En we moeten voor het donker binnen zijn, weet je wel. Waarom nou? Het is toch lekker weer? Oh, ze begrijpt er niks van. Nee, Pipo ook niet. Zeg, als jullie het nou eens eventjes rustig uitleggen. Nou, ja, kijk het eens zo. Overdag is dit hele land van ons, hè? De hele planeet. De hele planeet van ons, de lieverds. Ja, de lieverds. De lieverds. Nou, bij ons is dat toch andersom, hoor. Bij ons hebben de brutalen de halve wereld. Nou ja, er is tenminste de andere helft voor mij, zou ik gelden brengen. Oh, maar hier niet, hoor. Hier hebben ze 's nachts de hele planeet. De brutalen. De brutale? Ja. Zijn hier nog meer wezens? Ja. Oh, wat leuk, Pipo. Nee. Dat is helemaal niet leuk. Vergeet het maar. Want 's nachts, hè. 's nachts, dan dreigt hier gevaar. Gevaar. En het wordt hier 2 keer per dag nacht. 2 keer per dag nacht? Dat is wel lastig, zeg. Pyjamaatje aan, pyjamaatje uit. Nou ja, het vult wel je dag natuurlijk. Dat wordt dagwerk. Zeg. Maar nou weten we eigenlijk nog niks van deze planeet. Nou. Het is waar, hè? Ja. En dat jullie lachen bij ons komen. En daar zijn we erg blij mee. Nee. Ja, met blije lachen, hè? Schaterlachen. En klaterlachen. Ja. Ja. Maar er wordt bij jullie op aarde ook op andere manieren gelachen, hè? Ja, jawel. Ontken het niet. Nou, ik zeg helemaal niks. Nee, maar er wordt bij jullie op aarde ook. Let op, want nou komt het hoor. Er wordt ook. Het donker. Het donker. Het donker. Pipo, waar ben je? Nee, ik ben er niet meer. Oh ja, natuurlijk, hier sta ik. Hier ben ik, hier ook. Pipo, kom mee. Ja, maar ik wil met de raket. Ja, daar. Oh. Kom, Pipo. Oh ja. Zo, ook hier. Nou, zeg, wat een paniek. Opeens is het donker, zeg. Toestand, ja, nou. Kijk eens wat ik gevonden heb. Hey, dat is Pretje. Pretje, die liep keihard tegen mij aan en dat was helemaal geen Pretje. Daar heb ik wel naar huis. Dat is toevallig, zeg. Ik ook. Maar zijn ze nou toch bang voor Pipo op zo'n mooie planeet? Dat hoorden we morgen pas. Pas op. Oh, ze komen. Dan moet je ze nou toch maar. Ben jij toch een bang, Pretje? Vertel eens, Pipo, wat is er aan de hand? Ga weg. Ja, maar ik doe toch niets. Pipo is heel lief. Die is zo lief als een lieve heersbeestje. Nee, jullie niet. Daar.
Ze bedoelt buiten. Oh, nee, Jim, van het onkruid. Ze roven de bloemen. En ze lachen ons uit. En dan zijn we helemaal nergens meer. Nou, zeg, hoe je dat maar in mijn petje. Ja, maar dat kan toch allemaal niet. Hey, Stessel! Ik hoor mensen. Nee, kan niet. We zitten vol. Ze zijn het. Hoon en Grim. Oh, die, wie? De vijand. Ze roven de bloemen om ze op te voeren aan Thor. Dictator. De grote opvreten. De woeker. De baas van al het onkruid. Oh, en ik wil nu naar huis. Wat doen we nou aan? Ja, voorlopig moeten we eventjes op adem komen. Hè. Dat zien we morgen wel, hè. Schapperde voorop zich. Wat een avontuur. Pipo, waar ben je? Nog nooit ben je zo ver van me vandaan geweest. Ergens tussen de sterren of op een ster. Maar welke? Er zijn er miljoenen. O, Pipo, zal ik je nog ooit terugzien? Pipo, geef antwoord. Antwoord!